proficiat trouwens. Met de zwangerschap. Hoe ver ben je? 26 weken. 26 weken. Hoe gaat het? Iets minder op dit moment. Wel goed hoor, ja. Ja? Weet je al wat voor merk het is? Het is een merk. meisje. Merk. Een meisje. En die hoort ook bij jou. Die is ook voor mij, ja. Hoeveel heb je er dan nu? 2? Eentje buiten de buik, eentje binnen de Ja. buik. Ja. En? Ja. Ah, Wil je op de film? Ja, hoi. ah. Hoi. Hoe heet jij? Kirano. Kirano. Ja, En hoe oud ben jij, Kirano? bijna 9. Bijna 9. Hey Kirano, Ja, wat vind je ervan dat je een zusje krijgt? leuk. Ja? Ja, Ga je dan ook echt grote broer spelen? ja, ja. Tuurlijk. Leuk. Leuk, ja. En waarom worden we gefilmd? Nou, ken je het programma toevallig? Nee. Onderweg? Nee. Wat wij doen is door heel Limburg rijden. En als we ergens iets zien waarvan we denken van, ja, daar zou best wel eens een leuk verhaal aan vast kunnen zitten. Dan gaan we erop af. En ik vond het eigenlijk wel heel erg leuk om te zien hoe de dames hier buiten op het stoepje zaten. En, Ja, zo zit je bijna altijd. Ja. Alleen dan zien we er beter uit met z'n allen. Maar er zijn met meerdere. We zijn met meerdere. Ja. op vakantie. Ja, dan die zijn is ze op op vakantie. vakantie, ja. Die is op vakantie. En wat zijn jullie van elkaar? Niet. Buren. Buren. Oké. Jij woont hier? En ik aan de overkant. Oké. Want waar zijn we nu precies? Johannes Vermeerstraat in Meesenbroek. Mezenbroek. Had ik het toch goed? Hè? Ja. Nee, want soms dan rijden wij van het ene naar het andere. Zitten we slap de ouwe hoeren in de auto en dan raken we op een gegeven moment eigenlijk een beetje het besef kwijt. van de plek. Ja. Maar dat levert wel vaak de leukste verhalen Dat is op. zo. Ja, dat klopt. Ja. Ik vind het ook nooit erg om te verdwalen. Dan kom je altijd daar waar je nooit geweest bent. Ja, dat is wel eens een keer leuk iets, een andere plek ontdekken. Ja, is ook zo. Ik wil ook op de fiets. Nou, dat kan. Milan wilde altijd op de film. Ja, Milan, ga Milan. Hé, maar is het leuk wonen? Ja, jawel. Ja, ik kom zelf niet van hier. Waar kom je dan wel vandaan? Zettert. Zettert. Borren. Erg, hè? Borren. Mijn vriend ook. Waarom is dat erg? Die zitten elkaar te treiteren. Te pesten heet dat. Maar jij bent wel van hier? Ja, geboren en getogen. In Mezenbroek? In Meesenbroek. Kijk. Op de Frans Straalstraat. Oh, dat zal hier dan niet Ja, zo hier heel komen. Nee, ver vandaan nee. zijn. Hier De komen. Schildersbuurt. Ja. Ja. Ach, komt toch gezellig erbij. Alles rent weg. Ja, daar gaat je kans om beroemd te worden. Ja, nou. Nou, dat hoeven wij ook niet zozeer. Hè. Maar wat maakt het een leuke wijk om te wonen? Voor jou, die hier dus niet geboren en getogen is. Het is een sociale wijk. Het is sociaal. En ja, ik woon alleen met hem. En je voelt je nooit alleen. Want er zijn altijd mensen. En als het nou geen lekker weer is om buiten te zitten? Dan nog hoef je maar, Ja? hoef je maar een geel te geven en ze zijn er. Ja, dat is altijd leuk. Ja, elkaar helpen. En jij weet niet beter. Is Ja. dat altijd zo geweest in Mezenbroek? Ja, ik weet niet beter. Ik ben hier geboren en getogen. En Een ja, stoofje. qua oud-bewoners, nieuwe bewoners, je maakt contacten. En ja, dat is gewoon echt. Kom hier. Nou, dat is onze beroemde doof. Hij is ook doof. Ja. Hij is doof, die is van mij. Oh, dus die hoort zelf niet hoeveel lawaai dat hij maakt. Nee. En hoe heet die? Doof. Dove. Doof, zoals Ja. de shampoo. Ja. En waarom is die naar de shampoo vernoemd? Jullie proberen alle nieuwe shampoos op hem uit? Ja, of, nee, ja, je schrijft doof als doof en hij is doof. Dus, en hij is wit, zacht, zoals de shampoo.
Daar is echt over Dat is ook nagedacht. niet nagedacht. Ja. Nagedacht. Ja. Is Darf ook wel een beetje knuffelig, Kirano? Heel soms. Heel soms? Ja, soms is hij wel echt knuffelig. Normaal wel. Normaal Ja. komt hij niet buiten. Nu komt hij heel vaak buiten en is hij vaak weg. Ja. En dan komt hij bij mij op bezoek. Kirano, mag jij ook meedenken over de naam van jouw nieuwe zusje? We hebben al een naam. Jullie hebben al een naam. Ja. En wie heeft die bedacht? Mama. Mama. Ja. Is de naam nog geheim? Ja. Oké. Ja, helaas wel. Ja. Maar jij weet hem al. Ja. Ja. Kan jij zo goed een geheim bewaren? Ja. Jazeker. Ja. Ja. Wat een leuk manneke is Het is dat. een leuk kind, hè? Ja. Heeft hij dat van mama? Dat is natuurlijk voor mama. Ja. Tuurlijk. Hey Kirano, wat doen jullie samen graag? Wat vinden jullie leuk om samen te doen? Spelletjes spelen en zo. Zoals? Misschien dammen. Echt waar? Ja. Mhm. Ja. Ja, en dan? Ja. En wie wint er dan meestal? Eigenlijk meestal lekker. Ja, meestal jij. Ja. En laat mama hem dan Nee, winnen of nee. is die gewoon goed? Hij is gewoon heel goed. Ja. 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 En, is die altijd zo vrolijk? Ja, altijd. Ja. Hij is vrolijk geboren. Ja. Ja, altijd zo blij. Altijd is echt- blij, nooit boos. Eentje om in te lijsten. Ja, zo eentje krijg je er niet nog een keer, denk ik. Nee. O jee. Nee, dus ik hou mijn hart vast. Nee, je houdt je buik vast. Ja, dat ook. Ja. Maar alles in Alles orde? gaat goed. Ja. Ja? Is het een, als je, het is wel weer even geleden, maar als je de zwangerschap vergelijkt met die van Kirano, Is het heel anders, want ik ben nou ouder. Ik was toen wat jonger. Ik ben er nou 29. Ja, dus het is wel een verschil. Ook ja, mentaal en fysiek is het een verschil. Ja. Ja. Dit is beter. en toen was het nog heel vroeg. Ja. Was je er toen op dat moment wel klaar voor? Jawel, dat wel. Maar ja, je bent toch pas 20, hè? Dus je denkt dat je er klaar voor bent en dat je heel wat weet, maar achteraf... Weet je nog hoe dat dan ging op het moment dat je niet meer kinderloos was van het ene op het andere moment? Nee, was dat- hij er? Ja, En maar dat was gewoon, ja, daar groei je in mee. Je bent zwanger, dus je bereidt je 9 maanden lang voor op een kindje. En als het er is, dan weet je niet meer hoe het was voordat je hem had. Dat is een natuurlijk proces. Raar is dat, hè? Ja. Mhm. En ook niet meer belangrijk trouwens. Ook niet meer belangrijk, nee. Want je hebt je kindje. En zonder wil je toch niet meer. Ik zou niet aan moeten denken om... Maar ja, dat heeft elke moeder. Toch? Ja. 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 Hey, en wat vind je nog meer leuk om te doen, Kirano? Ja, gamen. En ook weer buiten spelen, scheppen. En meer, eigenlijk best wel veel dingen. En wetenschappelijke discussies. Hè? Ja, dat ook. Ja, ja. Vertel Kirano, wetenschappelijke discussies. Ja, eigenlijk wel best wel vaak. Waar gaat het dan over? Ja, meestal over de ruimte en al van die dingen. Ja, de ruimte. Ja. Hij weet heel veel over de ruimte. Ja. En waarom ben je zo geïnteresseerd in de ruimte? Ja, want gewoon heel veel dingen zijn nog niet eigenlijk bekend over de ruimte. Dus altijd wel goed om dingen te weten. Ja. Gaat het goed op school? Ja, dat ook. En weten ze ook op school dat jij geïnteresseerd bent in wetenschap en zo? De kinderen die aan mijn tafel zijn, die weten dat wel, maar ik denk dat de juf dat niet weet. Dus ja. Maar jij bent bijna 9. Ja. Dan zit je een beetje in de leeftijd dat je ook al spreekbeurten mag houden en zo, hè? Ja. Heb je al een spreekbeurt gehouden? Nee. Nooit. Eigenlijk Maar niet. hoe leuk zou het zijn als je dadelijk een spreekbeurt mag houden en je doet dat over de ruimte bijvoorbeeld? Ja. Dan weet in één keer ook iedereen in de klas en ook de juf
hoe geïnteresseerd jij bent in de ruimte. Ja, Dat is wel waar. ja. Goed idee. Wat wil je laten worden? Wetenschapper. Dat dacht ik al. Ja. Dat was gewoon eigenlijk niks, die schreeuwend ding. Wat heb ik geen idee? Hé, maar Kirano, denk jij dat er ook nog leven is op een andere plek dan alleen maar op de aarde? Tja, dat is een discussie wat je nou met hem aangaat. Ja. Dus ik zit jou daar aan het denken en juist. Eerst denk ik aan welke plaats in de ruimte zou ik wel kunnen zijn bij een planeet die op de goede eigenlijk plaats is van de zon om eigenlijk leven te gaan houden. Nee. Ja. De basiselementen. Ja. En ook wat die leven ook weer is, hoe die leven eruit ziet dan al van dat. Of het wel eens menselijk leven is of niet. En hoe leuk zou het zijn, Kirano, om daar jouw werk van te maken? Dat zou wel heel leuk zijn. Om dat allemaal te onderzoeken. Ja, dat zou wel heel leuk zijn eigenlijk. Dat gaat ook wel gebeuren, denk ik. Hè? Ja. Ja. Goh, ik ken jou nou 12 minuten, zo ongeveer. Ja. Ik ben zo verrast door jou. Hoe vrolijk dat je bent en hoe nieuwsgierig. Wat denkt mama? Die gaat er wel komen? Zeker weten. Ja, En dat denkt de buurvrouw ook. denkt iedereen hier. Ja, schat. Ja. En astronaut? Ik wou eerst astronaut zijn, maar nu dat ik aan denk is een astronaut zijn ook heel gevaarlijk. Dus ja, een beetje van niet eigenlijk. Oké. Maar wetenschapper zijn kan soms ook wel gevaarlijk zijn, hè? Als je dingen moet onderzoeken. Ja, dat is waar. Oh, dat is waar. Dus astronaut staat voorlopig even op de tweede plaats. Ja, eigenlijk wel.